Voordat de uitslagen van de eindexamens bekend worden gemaakt, vindt er traditioneel de vrijdag ervoor het jaarlijkse eindexamengala plaats. Hoewel het dit jaar niet zo vanzelfsprekend was als andere jaren, zoals we al eerder lieten zien, trok er uiteindelijk toch een stoet met veel verschillende vervoersmiddelen vrijdagavond vanaf de Wetteling naar de gala-locatie, dit keer de evenementenhal. Voor de chic uitgedoste leerlingen was het een hele opluchting dat de examenstress nu achter de rug is. Blij dat het examen erop zit? Ja, zeker. Ja. Denken jullie dat jullie het goed hebben gemaakt? Jawel. Ja, Ik ga ervan uit. Donderdag krijgen we de uitslag, dus... Hoe denken jullie dat jullie het hebben gemaakt? Ja, wel goed. Goed denk ik, ik hoop het! Ja, ik hoop denk ik wel. Ik denk wel dat ik geslaagd ben. En jij? Ja, ik denk ook wel. Ja. Ja, redelijk. En hopen we. Wat was het stomste vak dat jullie nou hebben moeten maken? Alles. Economie, denk ik. Denk je dat je geslaagd bent? Ja, ik hoop het. Wanneer krijg je de uitslag? 16 juni. Denken jullie dat jullie het gehaald hebben? Ja, dat wel. Wanneer krijgen jullie de uitslag? Volgende week donderdag. Denk je dat je het goed hebt gemaakt? Ja. Een lange zomervakantie staat nu voor de boeg en de plannen hiervoor zijn bij velen al gemaakt. Wat gaan jullie nu doen? Gaan alleen maar lekker feesten. Ja. Ja. Wat gaan jullie nu doen? Feesten? De hele zomervakantie lang. Ah nee, ik denk ook een beetje werken. Wat ga je daarna doen? Daarna ga ik naar de HBO toe. Dan ga ik naar Hogeschool Arnhem. Ik ga HBO verpleegkunde doen. Oké, en dan de hele zomervakantie lang feesten? Ja, we gaan op vakantie nog samen, dus en de kermis heb je nog en van alles. Dus ja, dat komt goed. Veel plezier vanavond. Dankjewel. En wat gaan jullie hierna doen dan? Dat weet ik nog niet. Ik ga waarschijnlijk de PABO doen. Ik weet het nog niet. Bedrijfskunde. Oké, en wat ga je hierna doen? Sportopleiding, boksmeer Oké, spannend. En dan de hele zomer lang feesten? en uitslapen. En uitslaap is belangrijk hè, na zo'n lange jaar. Wat gaan jullie daarna doen? Feesten. Jullie gaan alleen maar feesten, een hele zomer lang. Nee, ja, we werken en vakantie. Ja. Nou, heel veel plezier. Dankjewel. Wat ga je hierna doen? Ik zie je wel. Je gaat veel uitslapen in de vakantie. Ja, heel veel. De uitslagen van de examens worden komende donderdag bekend. Mochten leerlingen daarna een herkansing nodig hebben, dan volgt het verlossende woord voor het tweede tijdvak op dinsdag 5 juli.